belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Op de Goosieweg is vannacht het lichaam van een man aangetroffen. Uit voorlopig onderzoek blijkt dat de man is aangereden door een voertuig. Het is niet bekend wie de man heeft aangereden en de politie roept iedereen op die tips heeft om die door te geven aan de politie. 2 weken geleden is ook een man overleden aan een hit-and-run. Dat gebeurde op de Schottegatweg ter hoogte van Japan NV. Nog steeds is niet bekend wie de fietser heeft aangereden. Er wordt steeds meer water en stroom gestolen op Curaçao. Dat zegt directeur van Aqualectra, Derek Jones. 30% van het water van het bedrijf zou worden gestolen. Bij stroom is dat 18%. Dat zijn enorme cijfers, aldus Jones, die zich daar ernstig zorgen over maakt. Na Aqualectra, nós atuamos tempo para servir ora com mais de comigo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço não of patrão cita. Se você traz cita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim. Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Minister Rui Sandro Seintje van Economische Ontwikkeling is erg bezorgd over de beslissing van KLM om in de komende maanden minder te vliegen op Curaçao. In plaats van 2 keer zal er grote delen van het jaar nog maar 1 keer worden gevlogen en dat leidt tot veel verlies op Curaçao. Hij spreekt over een negatieve impact van 20 miljoen gulden. Hij rekent uit dat er dagelijks 320 passagiers minder naar Curaçao komen en wil er alles aan doen om te voorkomen dat het toerisme zo'n grote klap te verdragen krijgt. Volgens Seintje moet onder meer worden gekeken of het niet mogelijk is met andere luchtvaartmaatschappijen via andere steden in Europa toch naar Curaçao te vliegen. Afgelopen weekend is in Dordrecht een 36-jarige Curaçaoenaar, Remsley IJsden, om het leven gekomen. De man zat in een geparkeerde auto toen hij onder vuur werd genomen. Het zou gaan om vele kogels. Het incident gebeurde rond 12:30 s'nachts op de Van den Tempelstraat. De politie is nog op zoek naar de schutter. Getuigen en mensen die beelden van het schietincident hebben worden gevraagd zich te melden. 6 vakbonden strijden op Curaçao al lange tijd voor het stopzetten van de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Het blok van 6, bestaande uit de vakbonden APVO, NAPB, SAP, STRAF, STSK en DOEN, willen nu met alle andere vakbonden op Curaçao overleggen om een groot gezamenlijk blok te maken. Volgens hen moet de overheid verder onder druk worden gezet om daadwerkelijk de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden voor ambtenaren stop te zetten. Op Bonaire is geschokt gereageerd op een vechtpartij die afgelopen week heeft plaatsgevonden. De vechtpartij op de Caia Grandi vond 's nachts plaats en verschillende jongeren waren heftig met elkaar aan het vechten. Er doen verhalen de ronde dat mensen zijn overleden aan de vechtpartij, maar volgens de politie is daar geen enkel bewijs van. Wel is men op Bonaire geschokt over het geweld dat te zien is na het uitgaan in de stad. Joey Kugolski heeft afgelopen weekend een zilveren medaille bij het kickboksen behaald tijdens de wereldkampioenschappen amateur in Hongarije. Kugolski deed mee met kickboksen en met MMA en reisde daarvoor vanaf Curaçao naar Hongarije. Kugolski kwam uit voor Curaçao en poseert trots met de Curaçaose vlag en zijn zilveren medaille. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.